Hello, boy. Hi, Vaggy. Gee, how could the go on trip, sure? Well, a honnig Miss Fabish, the visual is shitty. Adam is some baby and big ago. How ùire de fremi saking gedraste? Well, Charlotte, I mean, I'm here, I can tell you. Bah, Carstal is smooth, isn't it, baby and big? Have physical, get a softy on them. I guess, well, I'm here because. Beth is smooth, or? Oh, u heet de sgrìobhadh. Shin u heen, Vaggy. I can go, Mama Ewings. Ah, my how it's until of a hook it's on a newsletter, via NicKirdy. What is it, Hassan? Cartoon? Even on the solish to stay a show. Oh! Stay in a house, Vaggy. Annette. Niste. Chua me se grom nurte baby en bikke agus famitidag son flit kan nog bikke bietach a jenu gaif. Oh, chocod, maar de savish, Janet. Had een jiesje kubi Artair ging fat vliegen. Artair? Oh, no. Valane sakam se gebig Artair geleoraku. Siet gefurste jenu. Sharan misje. Ach, stop. Kan je pikken? Oh, sjaal, gebik, ze had cute. Oh, Jimmy, je jalaba hoek al gaan niet zo cola. Ik zou komen zo gelijk stalking en je nou het duw als ik het zien. Oh, ga Grietje, ik wil u heen toch ga ik een moeder rouwen. Wel, dat is het klaar. Sjaal, geen blad naar kassen. Die gelach is naar Adam het kaju had gepokri brillopad. Nicht, ladies. Heb je zaken gewelschip herang? Ach, dan word ik uit platjoch in de janu gaan. Bikshin scanjol. Na kan een koud, bij rutting ik hem geef en na je ook gaan. Wat is je? Oh, furste. Bij rutting akam samada.